Goedenavond, lief drumelinnekes en dreumels, hier verzameld in den toeter. Prins Toen den Tweede heeft gezegd dat hij hier dit jaar de vastenavond wil openen hier in den toeter, omdat hij zo'n schoon publiek heeft hier dat zo geweldig meedoet. En ik zou heer van nou willen huren of je inderdaad zo mee wil doen. Dat is prima. Ik heb ook gehoord dat je hier al een tijdje ziet bezig gehouden door 2 vooraf. En zoals we net gehuurd hebben, doen die het geweldig. Ik denk dat jij dat ook vindt. Laat het eens huren. Volgens mij hebben die er al meer dan 2 vooraf gehad. Lieve drumelinnekes en drummels, wij gaan hier beginnen met een programma. Maar ik geloof dat er hier ook nog iemand is van het personeel die wat wil zeggen. De heer Van der Heijden, ken je die? Nee, zeggen ze. Ik zal hem toch maar even het woord geven, misschien stelt hij zich voor. Dank u wel, vorst Niemes. Prins Toon II, hartelijk welkom in Berkelheim, samen met uw prinses Annemie. En voordat vorst Niemes weer begint te klieren tegen mij over die bloemen, raak ik die eerst wel kwijt. Dankjewel, bedankt. Bedankt. Dat kunnen we niet meer afnemen, Niemes. Niemes, ik moet zeggen, ik ben teleurgesteld in u. Teleurgesteld omdat, ik vind het knap van Prins Toon, dat hij 15 januari met het matinee van de Rosa hier in Cortino verscheen, maar dat vorst Niemes gaat spioneren of er nog modderbakken zijn, vind ik laag bij de grond. En dan de wensen die hij heeft. Een tafeltje om op te schrijven. En dan denk ik, een Nederlandicus, die moet dat kunnen. Heeft hij eigenlijk geen tafel voor nodig. Vorst Niemes, we hebben u een tafeltje gegeven. Het staat wat wankel, maar je kunt het. De poten vallen eronder af. Dan zullen we het zelf op moeten bouwen. Ik had zoiets verwacht, vorst Niemes. Ik had nog een kleinere voor vanavond. Het past precies. En dan moet me nog iets van het hart. In 86 werd ik uitgemaakt als iemand die carnaval een dom feest vond. En ik weet dat mijn voorgangers fanatieke carnavalsvierders waren. Maar 2 jaar achtereen een boerenbruidspaar versieren, dat lukt niet. Dat is wel in de afgelopen 2 jaar gebeurd. Vorst Niemes, ik hoop dat u tot 1 keer komt. En dan nu wil ik overgaan tot iets heel speciaals, met name voor Prins Toon, die we graag op willen nemen in de orde van de toeter. Daar hebben we een hele uitgebreide proclamatie voor geschreven. En om alle problemen te voorkomen, hebben ze hem in het Horster geschreven. En bewoners van Berkelheim en medewerkers weten dat ik het Horster versta. Men heeft mij al verweten dat ik in het Horster denk, maar praten, dat zal me niet lukken. Vandaar dat ik hem maar meteen vertaal en daarmee misschien een aantal mensen een plezier doen, want anders zouden ze het helemaal niet begrijpen als ik het Horster ga voorlezen. Maar vorst Niemes, ik wilde u vragen om de vertaling achteraf te geven. Op 1 voorwaarde, je mag geen 1 fout maken. Vorst Niemes, u zei net, men kende mij niet als personeelslid. Ik heb hem ook door het personeel laten schrijven, dus het is een gedelegeerde opdracht geweest.
Mag je blieft de eindverantwoordelijkheid halen? Zonder meer. Goed. Dan wil ik overgaan tot de proclamatie. Wij, ook een Antonius, maar dan van de 10e Sadiek, oftewel de 10 weg, in functie van directeur van Berkelheem en de grootste anticarnavalist die u maar kunt indenken, hebben bepaald dat u, prins Toon II, heerser wordt over Berkelheem en de Toeter, grootvorst van de Dokter van de Merendonkstraat, hertog van het Antoniuspark en baron van het Kuiperpleinflat. U wordt opgenomen in de orde van de Toeter, onder de voorwaarde dat u niet de kwast zult hanteren, noch de kwast uithangen. En u verre houdt van de kookpot van uw broer Harry. En u zich gedraagt naar de regels van dit huis, voor zover onze prinses Sjaan, de eerste, dit niet veranderd heeft. Wat is voor Sniemes? Een werkwoordvorm moet ook in het hoofdstel met een T in plaats van een D. U ziet, ik snap het Horster nog steeds niet. En u eeuwig jong zult blijven, zoals onze Berkelhemers en aanverwante familie. En dat u altijd de lolligheid en de joker uitdraagt binnen uw rijk. Of wat is dat, Joeks? Joeks? Wat is dat? Dat is geen joker. Wat is dat? En degene Joeks kent, dat is een joker. Ik maak promotie voor Sniemes, want eerst was ik niks en nu ben ik al een joker. Dank u. Aldus is dit opgeschreven, uitgeschreven en zo gebleven. Berkelheem, de 4e februari. En hij is ondertekend, en dat kan ik nog wel lezen, Toontje de Hollander. Dit was voor Sniemes de bijdrage die ik wilde leveren. Ik weet dat er grote spoed is. En ik weet ook dat u de ervaring heeft in gezelschappen waar veel ouderen komen, dat het erg lang kan duren met praten. Vandaar graag de microfoon terug. Dank je, meneer Van der Heijden. Mag ik nog eerst een applausje voor deze geweldige joker. Dankjewel. Lief Drummelindekes en Dreumels, nou we hier eenmaal binnen zien en nou er zo lang hier gepraat is, wil ik niet nog aan het praten blijven. Ik zei aan twee vooraf willen vragen om ons eerst eens even wat lekkere sjonkelmuziek te laten huren. En dan gaan we allemaal met mij sjonkelen. En als je wilt dansen, en als je wilt klappen, en als je wilt, je doet maar even wat, maar doet mee. Daar gaat hij, twee vooraf.
Lief drummelinnikes en drummels. En dan hebben dit jaar op de plaat een aantal geweldige slagers gehuurd. We bedanken ons nou bij twee vooraf voor geweldige muziek. En we hopen dat we ze dadelijk nog veel meer mogen huren. En we vragen aan u of ze een buurtmarsje willen spelen. Dan gaat ceremoniemeester Leo de heer van der Heide terugbrengen naar de zaal. En dan moeten wij brengen heen naar boven, Leo, de slagerzangers. Want dan gaan we huren naar die liedjes die er dit jaar op de plaats stonden. Maar dan zitten ze nou live voor gebracht. Dan gaat die Gerard en Butmars van 2 vooraf, Leo wegbrengen de directeur en meebrengen de slagerzangers. Daar gaat hij. Lief drummelinnikes en drummels. En dan gaan we nou luisteren naar de liedjes Os Mam van Hans van Vulpen en Lei Seuren. Ze zien dik blauw, maar ene die wordt vandaag zo blauw dat ze nog niet in uniform zien. Verhobes, die zingt Plaza Wilhelmina zelfs. En daarna gaan we luisteren naar Felix van Haren. En de meesten denken van Haren, daar hebben ze schoon. Maar Felix die pakt een rok en een blouse en een pak. En dan tenslotte van Werk van Wim Dufus en Rob Driessen. Dat wordt de winnaar. En zo zullen ze achter je komen. Ik heb zo maar vast allemaal aangekondigd, omdat ik niet weet of ik er dadelijk nog wel tussen ga komen. Daar gaat hij. Wat er allemaal bij? Ons man die speelt in een joekskapel, met het koffiekrensje en nog tante Nel. Ze zorgen met de carnaval de zeer en blozen ook een liedje voor een glasje bier. Het is toch zo'n gezellig stel. Ons man, tante Nel en die hele joekskapel. Het was het vorig jaar toen ons mama poetsen wou en zo op de zolder kwam. Dan vond ze in een nis een kleine zwarte kist met erop uw vaders naam. In die kist loog ingevet een blinkende trompet. Klappen! Ons man die speelt in een joekskapel, met een koffiekrensje en ook tante Nel. Ze zorgen met de carnaval de sfeer en blozen nou een liedje voor een glasje bier. Het is toch zo'n gezellig stel. Osman, tante Nel en die hele joekskapel. Met die dolle dag is ons man de kans van slag. Voor u is het hier weer. Op het getreur en gehos is dus man en totaal los van deze tijd. Wilt man met meer. Ze heeft de grootste trek met de blinkende trompet. Ons man die speelt in een joekskapel, met het koffiekrensje en ook tante
de carnaval versiert. En blozen over een liedje voor een glisje weer. Het is toch zo'n gezellig spel. Osman, tante Nel en die hele joekskapel. Osman die speelt in een joekskapel. Met een koffiekas en ook tante Nel. De zeur je met de carnaval versiert. En blozen over een liedje voor een glisje weer. Het is toch zo'n gezellig spel. Osman, tante Nel en die hele joekskapel. Osman, tante Nel en die hele joekskapel. Ja, geef wel. In Hols op de Plaza Wilhelmina, daar is het haast als fiesta. In Hols op de Plaza Wilhelmina, ja, daar is zo van alles te doen. Al huurden de mensen mij knooien, maar het is er nog lang niet zo slim. Voor een pilsje of een wientje, daar stond een aspirintje, joh, je kunt voor van alles erin. Olé! Als iedere stad op de bob die smelt heeft zijn pleintje. Een plaza, piazza, een plaats of wel een square. Het ene nog mooier en groter en vender als het ander. Maar het schoonste van allemaal die pleinen, dat leed nog heer. In Hols op de Plaza Wilhelmina, daar is het haast als fiesta. In Hols op de Plaza Wilhelmina, ja, daar is zo van alles te doen. Al huurden de mensen mij knooien, maar het is er nog lang niet zo slecht. Voor een pilsje of een wientje, daar stond een aspirintje, joh, je kunt voor van alles terecht. En iedere keer is het weer een groot feest op de plaza. Egal wie of wat of waarom, gezet als iedereen. Het is dan weer krek in grote Horsterfamilie. Jong en al dik en dun, joh, gezet al ondereen. In Hols op de Plaza Wilhelmina, daar is het haast al fiesta. In Hols op de Plaza Wilhelmina, ja, daar is zo van alles te doen. Al huurden de mensen mij knooien, maar het is er nog lang niet zo slecht. Voor een pilsje of een wientje, daar stond een aspirintje, joh, je kunt voor van alles terecht. Hoi!
kleed met de carnavalmeis, geen spel zo leuk. Gij greep al uit de kas, wat vlot, maar elke oude buik. Zo gaat het met de optocht of de boeren brullen mij, dan horen mensen zingen. Al is het toch een schoonheid. Drummelinekes en rock and blues. Drummels in het park gaan zo van huis. Er wordt ook in het kleed gegaan, de kels een huutje opgedaan. Drummelinekes en rock and blues. Drummelinekes en rock and blues. Drummels in het park gaan zo van huis. Er wordt ook in het kleed gegaan, de kels een huutje opgedaan. Drummelinekes en rock and blues. Als Dreumel danste gij dan ook, dan Dreumel in de rok. Dan deurde net als al die anderen, en dat kan ook. Dan zwaaide met de bieren of anders zwaaide wat rood. Met carnaval maakt het niks uit. En het is ook nog gezond. Drummelinekes en rock and blues. Drummels in het park gaan zo van huis. Er wordt ook in het kleed gegaan, de kels een huutje opgedaan. Drummelinekes en rock and blues. Drummelinekes en rock and blues. Drummels in het park gaan zo van huis. Er wordt ook in het kleed gegaan, de kels een uurtje opgedaan. Drummelinekes en rock and blues. Drummelinekes en rock and blues. Drummels in het park gaan zo van huis. Er wordt ook in het kleed gegaan en de kels een uurtje opgedaan. Drummelinekes en rock and blues. En rock and blues. S'mergens vroeg wie s'over slaat, zie de gij van hoes. Na een dag hard werken, kom de gij pas toe. Zit dan met een pilsje te kijken voor de kans. Maar met de carnaval begint het leven pas. Want van werken al je kunt wil hebben. Maar op zijn tijd is wat beleven. En de meko is mij nog als hostelbreugeland. Voor goeie carnaval ziet dat gewoon. En de meko is mij nog als hostelbreugeland. Door vieren ze pas echt de carnaval. Door die dag goed vierste is het wel voorbij. Je hebt het zelf gemerkt, je luisterde naar mij. Werken is niet alles, er is nog zoveel meer. Gij zult dat weer ervaren, keer op keer. Want van werken al hier kunnen niet leven. Je moet op zien, tijd is wat
carnavals die dat geval. En de week is mij nog eens worstel door de bal. Door vieren ze pas echt de carnaval. En de week is mij nog eens worstel dreumeland. We gingen carnavals die dat geval. En de week is mij nog eens worstel door de bal. Door vieren ze pas echt de carnaval. Lief drummelingers en drummels, wij bedanken ons heel hartelijk bij deze slagerzangers voor de schone liedjes die ze gemaakt hebben. En Prins Toon de Tweede, de Wilgeer en Gelaas Irewien middel drinken om er te bedanken voor de schone muziek. En als ik dan van 2 vooraf dadelijk een buurtmarsje mag huren, giet ceremoniemeester Leo deze slagerzangers, als ze er windje op hebben, terugbrengen naar de zaal. En dan gaan we hier kijken, leefdrummelinnikes en drummels, naar de dansgarde van een drummel. Die komen hier een dansje brengen. Je kent ze al langer. Ik weet niet of ze het tegenwoordig nog doen, maar ze oefenen duk hier in de toeter. Dus ze spelen een toeswedstrijd. En dat zal betekenen dat ze het altijd extra mooi willen doen. Dus de gardedans van de dansgarde. En het komt op muziek van James Last, Adelheid. Daar gaan ze een gardedans brengen. Als ik dan van 2 vooraf een buurtmarsje mag huren, ceremoniemeester Leo, die weet wat hem te doen stiert. Bedankt, slagerzangers, en daar komt de garde. Daar gaat hij.
Lief drummelennekes en drummels, wij zien grut op deze garde. De muziek, deze speelde, die was van James Last. Maar als je die mechjes zit, dan werd hast van bewondering gans wit en heet. Zo als die dansen, adelheid, o adelheid. En eerlijk woord, dan moeten vingen, wat zien dat toch verschrikkelijk schone dingen. Zoals die in haar nieuwe pekjes strolen, nog mooier als de sterren boven strolen. En prins Toen, in zijn prinselijke genade, drinkt met uur en glesje ieren limonade. Ik zou hier nog een applausje van u willen huren voor deze garde. En lief drummelennekes en drummels, de garde is de persoonlijke liefwacht van prins Toen II. Maar hij heeft tot nog toe nog geen gelegenheid gehad om die allemaal te onderscheiden, omdat ze daar ofwel ziek waren, of een puurtje gebroken hebben, of op een andere manier ergens wat mankeerde. Maar nou zien ze er wel. Dus, mag ik eerst vragen aan Monique Kuipers om zich bij de prins te vervoegen, dan wordt ze onderscheiden in de orde van de Nijmegen. Daarna Jetty Koster, daarna Marion Kuipers, daarna Yvonne Lemme, daarna, wat ziet hier allemaal, Sylvie van Tilburg, daarna Monique Hages en daarna Hanny van Issem. In mooie volgorde, daar komen ze aan. Niet in die mooie pekjes omdat ze niet hoefden te dansen, maar ze kregen allemaal de onderscheiding van de Nijmegen. En dat zien ze daar, lief drummelennekes en drummels. Daaronder stiert de garde zoals ze optreden op dit moment. En hierachter stonden steunpilaren die er van achter helpen, rechtop haalden, of weer rechtop helpen, of zorgen dat ze invallen als er een zeeg is, of zelf op een of andere manier er niet zien. Maar wil ik hier nog één keer een applausje voor die ganse garde van de drummel. Daar gaat hij. En als ik dan van 2 vooraf een buurtmarsje mag huren, gaat ceremoniemeester Leo dit ganse gezelschap terugbrengen naar de zaal, met ons een dank. En Leo denkt eraan, dat moet hem meebrengen van daaronder niemand, want je komt even terug. En daarna huren wij dan Geer van 2 vooraf een stukje muziek, wat ze eigenlijk straks zou je spelen, dat komt nou. Dan gaan we daarna weer met het programma. Dus Geer en de buurtmars, bedankt garde en Leo terugkomen.
Wij bedanken ons bij twee vooraf voor dit schone tussendoortje dat ze extra moesten spelen, zomaar zonder dat we dat van tevoren gezegd hadden. En ze kosten het ook nog perfect. Nog een applausje voor twee vooraf. En lief drummelinnikes en drummels, dan heb ik nou iets heel bijzonders voor u. Ze zien bekend van de televisie. Ze zien zelfs bekend van de radio. En ik weet zeker dat gij ze met een hartelijk applausje zult verwelkomen. We gaan nou luisteren en kijken naar een optreden van Jantje Koopmans en de zangeres Stella. De zangeres Stella en Jantje Koopmans, die gaan we ophalen achter in de zaal, Leo. Als ik van twee vooraf een buurtmarsje mag huren, dan gaat het gebeuren. En ik zou graag hebben dat je ze allemaal verwelkomt door goed mee te klappen. Daar gaat ie. Jan, hoe moet dit? Jan, Ja, ik zit vast. krijg je hem er niet af? Hou hem even vast. Ja, jij bent de knopjes niet gewend, hè? Doei. Knappe knul. Een goede avond, dames en heren, hier in Berkele-Heme in Horst. Goedenavond. Oftewel, zoals die vorst niemand zojuist zei, dreumels en dreumelinnekens, wat dat ook mogen zijn, Stella. Nou, jij hebt ook wel eens zo'n draadje los. Stil hoor, anders ga ik je niet voorstellen hier aan de mensen. Want ik heb meegebracht, beste mensen, een geweldige zangeres, genaamd Stella. Zij zingt uit de volle borst. Zij is de vertolkster van het levenslied en zij zingt voor radio, tv en Rosa. Stella, geef ze eens een applaus. Dankjewel, dames en heren. Dankjewel. Mag ik u dan voorstellen, dit is Jan Koopmans met een K. Dankjewel. Wij zijn zojuist aangekomen vanuit Holland, hier in Horst Zevenum. En Jan is daar uit de trein gedonderd en is door zijn rug gegaan. Ja, Vandaar dat ik een beetje scheef ben. hij loopt helemaal krom, die Jan. Ja, en Stella die schrok zich 2 bulten. We zijn- Trouwens, nu we ons voorgesteld hebben, wil ik het toch even kwijt, maar Stella is 18 jaar geworden. Speel maar lang zal ze leven als jullie dat kunnen.
dat is genoeg. Want zij was vorige week dus 18 geworden. En ik ben 36. En als zij 50 is, dan ben ik er 100. Ja, ik heb van Jan gisteren een heel mooi cadeau gekregen. Wij wonen in Amsterdam, hè. En wij zijn naar de Bijenkorf geweest, want ik moest zo nodig een nieuwe BH hebben. Zijn we naar de Bijenkorf geweest, daar stikte het van de vliegen. En we hebben een uur gezocht voordat we de BH's gevonden hadden. Ze lagen op de afdeling steunzolen. En toen kwam er zo'n winkelverkoopster, Jaap heette die. Hoe? Jaap. Oh ja. En die vroeg aan Jan, wat zoekt u? En Jan die zei, een BH voor mijn Stella. Oh, zegt die winkelverkoopster, Jaap heet ze, hè. Oh, zegt ze, welke maat, meneer? Nou, doe maar maat 120, zei mijn Jan. Toen zei die winkeljuffrouw, die zei, Jaap heette ze, hè. Die zei, dat kan toch niet maat 120, dat is toch veel te groot? En toen zei Jan, ja, maar dat weet ik zeker, ik heb 60 in mijn mutsje. Die Jan Jaap, hè. Ja, en toen zijn we nog de stad ingewapperd, hè Jan? Ja, even, want dat doen wij niet vaak. Nee, want dan zien de mensen het, hè. Nee, en toen kwamen we naast zo'n seksshop, weet je wel, daar liggen allemaal zo'n speelmateriaal, hè. En daar stond zo'n Chinees naar binnen te kijken en Jan die klopte die Chinees zo op de schouder en zei, daar gaan jouw oogjes wel van open, hè, knulletje. Die Jan. Ja. Nee, maar ga toch niet vaak met Stella naar de winkel, hoor. Ook niet naar lingeries en zo, want Stella is heel erg zuinig. Die is zo zuinig, die heeft 4 vratten laten groeien. 2 aan de buitenkant en 2 aan de binnenkant van de dijen. En daar maakt ze de charretelletjes aan vast. Zo. Moet je niet allemaal vertellen hier in Limburg, want hier wonen Rooms-katholieke mensen, hoor. Nee, wij wonen samen in Amsterdam in een flat. Ja, in een interchalet. Wij hebben een latrelatie, hè Jan? Wij hebben een latrelatie van klappers. Ja, maar we wonen wel naast elkaar, hè Jan? Ja, maar dat is een hele goedkope flat, want die muren zijn ontzettend dun daar, hè. Als Stella de uien aan het schillen is, krijg ik de tranen in de ogen. Dat is zo gehoorig daar, als de telefoon gaat, kan ik precies weten wie er aan is. Gisteravond was hij er ook weer, hè, die Heiger, geloof ik. Ja, die hijgt ontzettend aan de andere kant. En wat ja. zei je tegen hem? Ik zeg, bel morgen maar terug als je meer asem hebt, hè. Ja. Ja, het is heel gehoorig, want die telefoon, hè. Die bleven trammelen, Jan. Ja, want meneer Toon van der Heijden hier uit Berkelheem, die belde ons ook voor een contract van vanavond. Het heeft heel lang geduurd, dat telefoongesprek, want wij konden het over de prijs niet eens worden. Nee, heel lang onderhandeld. Ik wist niet dat die van der Heijden zo'n zuinige was. Ja, klapt u maar, hoor, klapt u maar. En nou hebben we toch afgesproken met meneer van der Heijden, dan laat maar zitten als je het niet kunt missen. Nou zegt hij, goed, dan spreken we zo af voor iedere keer dat de mensen klappen, krijgen jullie samen ieder 1 gulden. Vandaar, ja. Dankjewel. Het zijn er al 2. Ja, klapt u nog maar 1 keer, hoor. We zullen die van der Heijden wel krijgen. Huh? Niet overdrijven. Nee. Zeg, en toen hebben we toch ons contractje rondgekregen. En Jan vertelde dus van de tram. Ja, toen hebben we de fiets gepakt om naar het station te fietsen, om met de trein hier naar Horst te komen. Zijn we eerst even door Amsterdam gaan fietsen over de tramrail. Dat was Stella en ik, en toen zei ik tegen Stella, niet omkijken, daar komt een tram aan en die gaan wij kloten. Nee, die tramchauffeur, niet de tram. Die chauffeur, ja. En die begon zo te bellen dat wij van de rails af moesten blijkbaar. Maar ik zei, Stella, rem maar zachtjes bij. Wij hebben succes. En ik zag het gebeuren. Hij werd kwaad en hij belde nog een keer. En kom, ik zeg, Stella, langzaam bijremmen.
Nou, en toen had je het niet meer, die conducteur, die steekt zijn kop uit de tram en die zegt, die kunnen jullie niet van de rails? Zegt Stella, wij wel, maar jij niet. Ja, Is leuk, hè, die Stella? ja. Maar we zijn toch op het Centraal Station gekomen, hè? Met de trein richting Horst Goed, 7. toen hebben we nog wat meegemaakt. Vertel dat eens van die kerel, weet je wel. Oh, die zenuwleier? Ja, die zien we wel. Ja, er staat een vent die deed niks, dat zo met zijn voeten op de grond stampen. Ik zei, meneer, alsjeblieft, daar wordt Stella en ik nerveus van. Ja, zegt, ik kan er niks aan doen, maar ik heb in de oorlog mijn geheugen verloren. En dan moet ik stampen, anders weet ik niet wat ik eruit moet. Ik zeg, wat moet je er dan uit? Ja, zegt hij, in stamprooi. Ja. Mooi dat hij niet naar Gulpen ging, hè? Had jij wel gewild? Ja. Nou. Nee, en toen zijn we toch samen op de gang gaan staan. Oh ja. Er stond toch een vent die deed niks als zo. Zeg, Stella ook uit de oorlog? Nee, zegt hij, uit de neus. Zeg Jan, wij komen hier eigenlijk toch niet voor de oude dingen. Wij zouden toch een stukje zingen. Live? Live, jazeker. Ja, wij Helemaal zingen live. Wij zingen live, dus de microfoons die kunnen gerust uit nu. Wij zingen live. We hebben een volume, dat houdt u niet voor mogelijk. Maestro! Muziek! En wij wiebelen allemaal mee. Ja. En daar gaan we dan. Daar gaat hij dan, hè? Rozen op trouwdag, dat is lang geleden, toch mag je zo'n dag nooit vergeten. Maar de drukte van het leven, dat brengt het vaak mee, dat moet je elkaar maar vergeven. Maar dit is de dag en wij vieren het feest, op het samen zijn zoveel jaren. En hier zijn je rozen, het zijn er echt veel, ik heb lang genoeg kunnen sparen. Maar misschien is het nu wel te laat om je te zeggen waar het op staat. Ik heb spijt, zo bedoelde ik het niet. Toch ben ik blij dat jij mijn tranen niet ziet. Rode rozen, door mij gekozen, voor de schat waar ik zoveel van hou. Ik heb spijt, zo bedoelde ik het niet. Toch ben ik blij dat jij mijn tranen niet ziet. Rode rozen, door mij gekozen, voor jouw liefde en je trouw. Heel je leven aan mij gegeven en aan heel de kinderschaar. Daarom krijg je rode rozen, een rode roos voor elk jaar. Ik twijfel nu of ik jou dat wel zal schrijven en jou weer vraag om altijd bij mij te blijven. Want ik weet dat ik jouw verdriet heb aangedaan. Ben er nu zeker van, ik durf het met je aan. De roos van mijn leven was jij steeds verschat. Ik heb ze geplukt in de jaren. Maar een roos met een doorntje kwam ook op ons pad, maar dat zullen wij samen bewaren. En misschien is het nu wel te laat om je te zeggen waar het op staat. Ik ben heel alleen naar een winkel gegaan, ik kocht maar voor jou deze rozen.
Lief, Drummelinekes en Dreumels. Jan Koopmans, dat was volgens mij vroeger een andere. Is het niet Rudy Koopmans, den bokser? Ik geloof het toch, als je het nou aan de rug hebt, dan komt dat over. En Stella, dat is volgens mij de dorpsklep. Die vertelt alle verkeerde dingen van de mensen in het dorp. Gelukkig heeft ze nou over zichzelf gezongen. Ik vond het hier liefelijk van hier achter, wat zich hier afspeelde. Het waren net tortelduifjes. Prins Toen de Tweede, die heeft dat hier ook van kort bij kunnen zijn. En die wil Geer een glas Ierewien middel drinken op een geweldige succes. Tenminste, ik denk dat Geer er ook wel eens een beetje voor wilt knappen, of niet? Waarom is het eigenlijk Koopmans met een K? Dat kan ook kunnen zeggen, het is een leuke knul. Het is een leuke knul met elkaar. En dat klinkt leuker, zegt Stella. Stella en Jan, ik vind dat jij hier nou wel had bekend mogen maken dat jij samen wat hebt, dan had je er niet meer naar gevraagd. Je zou dat nou bekend kunnen maken. Dat je wat hebt samen. De latrelatie heb ik al gezegd, de latrelatie. Wij wonen samen in de Westerholstraat. Ik op 5 en hij op 69. En dat is maar goed ook, anders hadden we lang ruzie gehad, alsjeblieft. Het is geen wonder dat ze door tegenwoordig schuttingen bouwen. Lief Drummelinekes en Drummels, wij bedanken ons voor Stella en bij Jan voor een schoon stukje. En Geer zou ik een buurtmarsje huren van 2 vooraf. Dan brengen we deze 2 artiesten weer terug naar de zaal. Ik zou je wel willen vragen aan 2 vooraf om het een beetje langzaam te spelen, want Stella heeft de hakken kapot. En dan Leo, dan gaat het terugbrengen deze 2 zangers, deze zanger en zangeres naar de zaal. En dan brengt hij mij hier naar boven Huibertje, die in de buurt komt. Dus Geer, wegbrengen Stella en Jantje Koopmans en mij brengen Huibertje in de buurt. Daar gaat hij. Misschien even voorstellen, het Huibertje, het oudste nakomelingetje van onze pap en onze mam. Ja, toen ik geboren word, was bij ons de straat versierd, de vlaggen hingen uit, iedereen was blij. En bij ons boven de deur hing een bord, daar stond met grote letters opgeschreven, dank aan God. En toen ik de eerste dag naar de lagere school ging, was weer de straat versierd, hingen weer de vlaggen uit, was weer iedereen blij. Hing er weer een bord bij ons boven de deur en daar stond met grote letters opgeschreven, God zij dank. Ja, en het onderwijzen personeel op de school, dat kan mij goed liggen. Vooral de meester van de 4e klas,
dit kan mij goed liggen. Het mij 3 jaar bezig laten zitten. En de meester van de 4e klas, die was ook heel bezorgd mee. Want ik wou me zinnekers maandags mergens op de school met de ganse kop in verband gedraaid. Kom de meester naar me toe, zag hij, hoi Bertje, wat is er met jou gebeurd? Meester, zag ik heb de zaterdag onze pap geholpen met een drek uit een hoofd halen. Heeft er mij een bij op een kop gestoken. Ja, maar zag de meester, een bij op je hoofd gestoken, maar daar hoef je toch niet je hele hoofd voor in verband te draaien. Meester, zag ik, dat klopt, maar onze pap heeft die bij met de schub kapot gehouden. De meester was dus aan het vertellen over de gevaren van in een atoomoorlog. En wat voor verschrikkelijke gevolgen zo'n oorlog met zich mee kan brengen. Dat daardoor bijvoorbeeld al het levend wezen op aarde vernietigd kan worden. Aan het eind van zijn verhaal vroeg hij, hoi Bertje, stel je eens voor dat jij na zo'n atoomoorlog alleen op aarde zou overblijven. Wat zou je dan doen? Meester, zag ik, dan ga ik naar de Melderse toe. Daar heb ik een tand wonen. De meester van de 4e klas, die heeft in een ganse kale kop. Maar kinderen, zaken is, dat vind ik helemaal niet erg. Een kaal hoofd betekent dat je veel verstand hebt. Want op hersens, daar groeien geen haren. En daarbij, zag je, is het ook nog voordelig als je een kaal hoofd hebt. Hoef je nooit naar de kapper. Een paar dagen later was de meester mijn huiswerk aan het nakijken. Hoi Bertje, zag hij, dat huiswerk heb je niet zelf gemaakt. Zoveel fouten maak jij anders nooit. Moet je vader nog dikwijls naar de kapper? Nou, weer eens een andere keer was de meester aan het uitleggen dat woorden die met O-N beginnen, zoals onfatsoenlijk, ongehoorzaam, onkuis, meestal een ongunstige betekenis hadden. Hoi Bertje, zag ik, ken je misschien nog een voorbeeld? Ik zag, jawel meester, onderwijzer. Ja, toen wordt hij kwaad. Hoi Bert, zag hij, schrijf jij vanavond thuis maar eens 100 strafregels met als tekst: ik mag mijn onderwijzer niet voor de gek houden. Meester, zag ik, als je mij geen straf geeft, breng ik morgen vroeg een kip voor mij. Oh, dat vond hij direct goed. Dacht er dus morgens kwam ik op school, stond de meester mij voor de poort al op te wachten. Hoi Bertje, zag hij, waar is die kip? Meester, zag ik, het gaat niet door, ze is weer beter. Kwam ik weer eens in de kartoes met een rapport met bijna allemaal onvoldoendes op. Begon zo zijn pap toch te permitteren en te doen. Ik zag, pap, schij me gauw uit met dat gepermitteer over die slechte punten op mijn rapport. Kan ik toch ook niks aan doen dat zoiets erfelijk is? Ja, maar onze pap, dat was vroeger zelf ook geen slum, hè. Onze pap, dat is al op een 4e klas van de legere school afgegaan. Ja, dat was toen der tijd nog. Als je ouder wordt als de meester, moest je van de school af. Ja, de pap, dat is er een van 12 ambachten en 13 ongelukken. Onze pap, die heeft zowel van alles gedaan. Hij is gesolliciteerd bij het staatsbosbeheer als houthakker. Moest hij komen solliciteren, zag ze door. Heb ik ook soms ervaring met houthakken? Oh jawel, zag onze pap. Ik heb veel hout gehakt. Ik ben 15 jaar lang houthakker geweest in de Sahara.
Zag ze, houthakker geweest in de Sahara, in de woestijn, maar daar stond toch geen bomen. Nee, zagen ze pap, nou niet meer. En zijn pap is ook vuurtorenwachter geweest op Terschelling. Maar dan wordt hij al na 3 weken op standenvoet ontslagen. Onze pap, dan had je het licht goed gemaakt toen hij naar bed ging. Had je het nog even geprobeerd als apenoppasser in Artis in de dierentuin. Maar dat was hij gauw moe. Gingen door namelijk 's morgens de ronde doen even die apenkuurje. Een klein aapje keek onze pap met zo'n ogen aan. Kwam heel dicht bij de tralies en vroeg, hoe zie jij eruit gekomen? Ja, en sinds een paar jaar is onze pap kuster geworden bij ons in de parochie. Ja, en daar is hij grots op. Ja, maar als kuster kende onze pap ook veel mensen. Want toevallig voor een paar weken terug kwam hij 's morgens op de straat vorst niet meer stegen. En vorst niet meer wat hij mankeerde dat hij niks is dit. Deze pap ging er naartoe, zei die vorst niet meer scheelt er wat aan. Kuster zag vorst niet meer, zal ik hoe eens zeggen. Mijn horloge is kapot. Moet ik mezelf een tijd bijhalen. Vroeg de kuster en vorst niet meer hoe laat had het daar. Ja, zag vorst niet meer 9:30. Ja, maar vorst niet meer dacht de kuster, het is al 11:20. Hoe zag vorst niet meer daar binnen achter? Ja, en onze pap is er grots op dat die kuster is. Maar onze mam nog veel meer. Want sinds onze pap kuster is, praat onze mam nog maar alleen in bijbelse termen. Ja, want de zondagmorgen ging ik nog naar haar toe. Zag ze, zoon, waartoe zijt gij gekomen? Ik zag, mama, ik krijg hier wat zondagsgeld. Zoon, zag ze, ga hoger op. En gisteren was ik bij de buren naar de video aan het kijken, waar je mama komen halen, zag ze, zoon, sta op en wandel. Ik zag, moeder, jij kunt vertrekken. Mijn tijd is nog niet gekomen. Maar voor vanavond is het huibertjes in een tijd wel gekomen. Bedankt voor uw aandacht. Vasteloven staan. Lief drummennetjes en drummels, dit wordt ons Huibertje in de buton as van Alt. Hij is de oudste zoon van zijn pap. En hij hult zijn onderwijzer voor de gek als je dat kan. En zijn pap, den heet de Sahara ontworst. Maar Huibertje, dat is toch de man die in de ton zijn mannetje blijft staan. Huibertje, bedankt voor uw schot en buut. Prins Toen de Tweede wil geer een glas Irewien met ons drinken. En als ik dan dadelijk van de twee vooraf en een buutmars mag huren, dan gaat ceremoniemeester Leo terugbrengen naar de zaal, het Huibertje. En dan moet hij meebrengen hier naar boven. Ik moet even op de klok kijken, want ik ben net vergeten hem te tikken. Dan moet hij meebrengen hier naar boven het trio de Wazelvotten. Dus Geer en een buutmars. En dan meebrengen hier naar boven het trio de Wazelvotten. Daar gaat hij.
Allee, Votte, wat is er? Als ik dan van 2 vooraf mag vragen om voor de waterzotten er 2 vooraf te geven, dan gaan we daar nou weer, maar dat moeten ze straks zien, anders dan komen ze dit jaar niet meer aan de beurt. Daar gaat hij, 2 vooraf. Ja, dit. Dat wordt toch moeilijk.
Gooi werk moet lang duren. Zo is dat. Wil je beginnen met een heel rustig stukje over dat eten wat je vroeger allemaal kreeg toen er wel eens lui wiever pap op de tafel kwam, melk met beschuit en een beetje suiker, of halfpaten soep, gauw 5 voor 12 ten halfpaat aflopen, links en rechts een bledje plukken en dan hadden zo de soep klaar en dus liet je het spekruitertje saus. Wat heeft dat met soep te maken? Oh, nee. We gaan nou zingen, luister goed, wat gij allemaal vroeger oot. 'S Morgens vroeg en vast begin, en pan met spek, die ging erin. Het rook zo goed, die keuken voldaan, zondagse soep of wortelen staan, bonen uit de pot of prunkjes weg, en op de loersaus word ik gek. Spekruitersaus en tonnenmos, dat was iets wat ons moeder kost. Het smaakte goed, ja, iedereen had halfpatensoep en luiwieverpap. Je kreeg karboet en mama's spek, echte schenk en kleuntjes weg, boekjes kook en zettelschap, zwarte bloemen bij ristenpap. Spekruitersaus en tonnenmos, dat was iets wat ons moeder kost. Het smaakte goed, ja, iedereen had halfpatensoep en luiwieverpap. De hals schief gekocht, maar geoot ze koud. Ze smaakten het best met flink wat zout. En dan niet vergeten die karmenheid. Ik wou dat ik die nacht maar spekruitersaus en tonnenmos, dat was iets wat ons moeder kost. Het smaakte goed, ja, iedereen had halfpatensoep en luiwieverpap. Halfpatensoep en luiwieverpap. Het volgende liedje wat we gaan zingen, dat heeft al een stukje gehuurd, denk ik. Dat gaat over wie er vroeger allemaal in Horst woonde en nou ook nog wel. En dan de bijnamen ervan. Mukkejeu. Stekkejoep en Kuurbeulum, Vlissepier en Okpamjan, Knollepiet en Kuppewitte, Konvenslei en Koffiehan, Bommenschaar en Poepenbergje, Betonnenpiet en Nollenhaai, Janse Pop en Krantenwulm, Lattebed en Dorespij, Rotterboer en ook de Griezen, Roeiegom, die kwamen van de wiet. Diespesnoers en gatjes grades, Stievenjas en ook Kwakpiet.
roept u maar. Bokkepies en okkediemers, billenauw en kruierjan, kipsentis en neelingswullen, pottepiet en engelenpetram, eierwullen en scheertines, Anneke schat en dikke stien, op de grond en mulgaats handrie, wilderpiet en ook laantrien, melkju en tode wielke, sneeuwgat en klompenrik, takkenpien en toeterstieske, massegat en komkommerik. Roept u maar! Risselbert en Schoester Hannes, Seldribet en ook Booshem, Jochem-Jean en Almen Rikske, en je kent hem van de Blen. Gonden hand en ook paktoentje, vuur en lucht die door ook mij. Oliaan en koele pieten, en kamsmop en trommelijn. Smittend is en botterdines, collegaat en pettenmaatje. Met een boog en waterboswullen, haskesjoek en makkeje. Roept u maar! Op de sloei en die van Tieke, gehad de krijt en tot besloot. Zwarte gat en dan de mulder, en gesweers die maakte dood. Roeteke toet, de liedje is nou goed. Dan willen we met allemaal samen even een kinderliedje gaan zingen. En dat doen we omdat er bij het gemeentehuis zo'n fijn, schoon, champignon monument is gekomen. En dat liedje, dat doen we, maken we een heel klein liedje van. Het is ook maar een monument van niks, dus ook een liedje van niks. Op een grote paddenstoel. Op een grote paddenstoel, rood met witte stippen, zat kabouter Pinkeltje op en neer aan het wippen. Krak, zei de paddenstoel met een diepe zucht. Allebei de beentjes hoppla in de lucht. Allee, zullen? En een goedenavond, mesdames en meneertjes, hier in een tuiter. Allee, wij in België kennen dat liedje ook. Jazeker. Alleen bij ons is het heel anders. Wat kan niet? Oh, kan wel. Het is getiteld het liedje Het Champignonneke. Op een champignonneke zat kabouter Pieterke. En na elke wippeke nam hij zich een frieteke. Slapte met de mayonaise
ging toen aan het glijden. Awel, ge snapt het wel, hij viel op de kasseien. Goedenavond, meine Damen und Herrschaften. Darf ich Ihnen vorstellen? Das sind die Wasserkunden. Und ich bin der Mattis, ich bin der Teamchef. Auch wir in Deutschland kennen den weltberühmten Schlager natürlich. Ja, freilich, ja sicher. Wollen Sie auch was sagen? Nein? Ah. Nein, jetzt weiß ich es ja nicht mehr. Bei uns ist der weltberühmte Schlager auch natürlich weltberühmt geworden unter dem Namen, geheißen, auf eine große Filzschule. Auf einen großen Filzenstuhl, rot mit weißen Stippen, saß Gaboter Finkelchen hin und her zu wippen. Krach, sagt der Filzenstuhl, und dass sie das weißen Finkeltje bumste auf der Grund und er sagte Scheiße. Bonsoir, mesdames et messieurs. Nous avons ce très plaisir de présenter le trio de Wasserwood de la Horst. Et naturellement, maintenant, secrétant directement le trio de Wasserwood de la Horst, chanter les petites nouvelles de chansons de Capotre Pierre. Sur grande champion rouge avec le banc, Capotre Pierre, le petit balancier du vent. Nom de Dieu des parapluies, champion le knacké, Capotre Pierre que ponce la tête sur la vôtre quaquée. En dan ga je nu even, dames en heren. Euge komen nu deunen merken. Een deut is in de weuzelweute. We zingen nu het Deunse deuntje. Het Deunse deuntje is geteuteld, gebeurt er gesneutelbreut. Oh nee, gebeurt er gefreutel. Nee, gebeurt er gereutelteut. Dat is het dan. Up en de grote beudesteur, reut met weute steupen. Weuske beuter, reutelfluit, buven up gekreupen. Kreuk zucht de beudesteur, vul hij up zijn kleuten. De runken nu reutelfluit, nooit sneeuwt meer fluiten. En we willen het liedje ook nog een keer zingen, maar daar in de schoonste taal van de wereld, het ABH, oftewel het Algemeen Beschoft Horster. Ja.
champignon, zoet en heel klein kleurtje. Toen hij aan het wippen ging, leed hij haast het luurtje. Krak, zag de paddenstoel, viel hij op zijn eier. Ja, het was zo'n klote ding, zeker van Huub Heijer. En Niemus het en nee misschien. Joch Heidi, joch Heida. Dat ding dat nijt heel grof en fijn. Joch Heidi, Heida. Dan moet de nacht met de voet opdrijven. Dan begint dat ding te nijen. Joch Heidi, joch Heida. Schorren met je kop tegen de wetplank aan. Joch Heidi, joch Heida. Tegen de wetplank aan. En dan toen de tweede, de 26e prins van Horst. Ik snap niet hoe dat precies zit. En in het middenblad, dan kan ik hem eigenlijk ook haast niet terugvinden. Als je loep je het vindt. De prins is niet als zijn tweede toen. Joch Heidi, joch Heida. Want qua grote is hij boete gewoon. Joch Heidi, Heida. Doet zich wel voor as en groot kalf. Voor ons is het toontje anderhalf. Joch Heidi, joch Heida. Slodden met de kop tegen de wetplank aan. Joch Heidi, joch Heida. Tegen de wetplank aan. Dan wil je stoppen met een Engels liedje over Horst. Het was a moonlight night. Het was een schone ochtend. In old Mexico. In de moel Berenbos. I walked along between the more de hacienda. We reden met z'n drieën met de speren de Porsbaan. Saturday. Een eind. I heard a blade of cry. De wind liep hoe Thijs zijn peert. Of a young Mexican girl. En dat wordt Thijs te vuil. La la la. La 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 la. La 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 la. Do you know wie Heer de Smit is? Die nog speelt naar kan besloten. Ik weet niet of dat het mis is. Nou welke Smit moeten we gaan? Smit een Ties of Smit een Heintje. Smit de Jacques of Smit de Louis. Smit de Jan of Smit de Gerke. Bij welke Smit moeten we zien? Die is weer go, door Smit een Heintje, liet u door, voor Speerman lus. Toen zag hij, het is geen geintje, steek hem maar hem tegen een bus. Smit De Jan,
Den op kwam kieken, zat hem drein, daar op de brug. Toen zag hij, het is geen geintje, zeg hem maar tegen een bus. Smitten is, of smitten eindje, smitten Jacques of smitten Louis. Smitten Jan of smitten Gerke, bij welke smit moeten we zien? En daar wordt ook smitten Gerke, die keek trek naar het profiel. En de zaag, ja wat een werken, dat is iets voor Smittewiel. Smittewiel, ja, die lachte, zachter zien, hij zoveel spits. Als je even nacht wilt wachten, pak ik gouden gids. Nee, na Smitten is, nee smitten Heintje, nee smitten Jacques, nee smitten Louis. Nee smitten Jan, nee smitten Gerke, B Smit Verbrugge moeten zien. Maar ook al nimmer. Lief drummelinnekes en drummels, het trio de Wazelvotten, dat zong hij van lui wieverpap. Ze hadden het ook nog over hoofdpatensoep. En verder hadden ze een liedje van Kuppe Witte tot en met Toet en Bertje. Ze zongen internationaal over een paddenstoel met witte stippen. En ze hadden ook nog wat van Prins Toert en Twedde, maar dat heeft niet meer geschuurd. Lief drummelinnekes en drummels, wij bedanken ons bij de Wazelvotten met de gedenkwaardige woord. Dunke het geweurt in een teuter en drunk nou me hoe gluuske ierenweun. Drink een glasje ierenwien met Prins Toert en Twedde. Lief drummelinnekes en drummels, wij bedanken ons bij de Wazelvotten voor uw schone muziek. Wij vragen aan ceremoniemeester Leo om met de dansmarietjes deze 3 schone zangers terug te brengen naar de zaal. Als wij van 2 vooraf het buurtmarsje mogen huren, dan gaat dat gebeuren. En Leo, dan komen we even netjes heen naar boven, want dan heb ik nog een ander werkje trouw. Dus Geer, wegbrengen de Wazelvotten met zijn dank. En Geer en een buurtmars van 2 vooraf. Daar gaat hij. Lief drummelinnekes en drummels, en daar heb ik nou hier een mysterieus briefje boven gekregen
waarvan ik niet snap wat ik ermee moet doen. Het zal wel van de joker zien die straks boven stond. Maar daar staat op, boerengezelschap is wel aanwezig, alleen noemen, niet naar voren halen, want ze hebben niet allemaal kleren aan. Als hij mij kende, dan zou je weten dat ik ze daarom juist wel naar voren zou halen. Dus, Geer wil ik ook voorstellen aan het boerenbroedspaar en aan het ganse boerengezelschap dat hier vanavond aanwezig is van de toeter. En ik heb begrepen dat ze hier in een hoek zitten. En ik zou Geer Petri Jacobs en Ruud Kroijmans vragen om zich even te verheffen en te laten zien wie ze eigenlijk zien. Als die bruiloft dit jaar nog door moet gaan, dan moet het toch wel zorgen dat je er een beetje bij met je blijft. En anders niet meer zeer uitnodigen, want vandaag of morgen is ze weg. Heb je dat goed gehuurd? Denk er maar, volgend jaar kom ik kijken. Hoe dat gaat. Maar goed, dat zijn Peter Jacobs en Ruud Kroijmans. De elders van de broed, die zitten er nou ook bij. Dat is mevrouw Driese Willems en Altje Driese. Maar hoe kan die broed dat Peter Jacobs heet? Is zeker een onecht kind. Of hebben ze alleen maar aangenomen? En de elders van de broedegom, Tines van de Beuken en zijn vrouw, pas nog 60 jaar getrouwd van het jaar. Daar zitten ze. Proficiat. En elders, ik zou je willen vragen, je moet die twee toch een beetje in de gaten houden. De broed zoer maar los in de zaal en de broedegom die hangt erachter ergens aan een tap. Hij heeft nou nacht niet het benul om er even te gaan staan, hij blijft bij in de gang staan. Ik dacht dat hij minstens wel even een kusje zou geven om te laten zien dat het toch goed zit. En volgens mij kan dat er niet af. Heeft hij wat klompen, hè? Je ziet graag in een boer. Lief, drummen en drummels. Ik hoop dus maar vooral dat die boerenbrulf doorgiet. En dat het heel goed tot een einde komt als die gaat trouwen. Maar ik haal er een harde kop in. Ik weet het ook niet. Ik wens er in ieder geval toe dat dat gaat. En misschien dat de volgende mens die we hier willen hebben, en die wil ik wel heen over hebben, dat die gaat zorgen dat dat allemaal goed blijft. Want ik heb gehoord dat jij zo modern ziet geweest om een prinses te kiezen. En die is gekozen op de proclamatie al. En dat is prins Sjaan de Eerste, ceremoniemeester Leo. Als we dadelijk een buurtmarsje mogen huren, dan zou ik hier hebben dat je prinses Sjaan en er een adjudant Bert Poels uit Ulderen is heen naar voren gaat halen. En dat die heer voor op de bühne daar is even lekker gaan schonkelen met onze prins Toen de Tweede. Dus Geer, prins Toen de Tweede, even voor naar de bühne, onder de buurtmars. En ceremoniemeester Leo zal zorgen dat prinses Sjaan hier naar voren komt. Door hier. Lief, drummenetjes en drummels. En daar zit ze dan, prinses Sjaan. Eigenlijk in het dagelijkse leven heet ze Jeanne van Rooij Renkin. En ik weet zeker dat de meeste van ons nog bij dansen hebben geleerd.
Dat is waar, hè, Sjaan? Jazeker, dat weten wij nog altijd. Want jij was toen erg streng. En ik was toen nog in een knuppel. En daarom zijn er ook wel zo gegaan zien. Wie zou je zeggen? Prins Sjaan en Prins Toen de Tweede, die gaan het even hier doen, even elkaar staan. Prins Toen de Tweede, die wil graag zien hoesorde, de orde van de Nijenberg uitreiken aan prinses Sjaan en aan een adjudant. En de adjudant, dit stiert dan even, dan moet ik even zeggen dat een andere adjudant vanavond toevallig niet kost, want die was jeurig, die was de verjaardag wou je vieren, dus dit kan vanavond niet. Maar hier zien ze eerst de onderscheiding voor prinses Sjaan de Eerste. En vervolgens, om te zorgen dat hij het goed zal doen, de mens daar met een toeter in de hand, de adjudant Bert Poels uit Ulder. En vervolgens wil prins Toen de Tweede Geer het woord voeren tot zijn leef drummennetjes en drummels hier in de toeter. En daarvoor zal hij zich achter de microfoon zetten en hij zal hier vertellen, de eerste keer met deze carnaval, wat hij allemaal te vertellen heeft. Prins Toen de Tweede. Nou, dat is dus weer een klein woordje, hè? Drummels en drummelinnetjes. Misschien kan ik ook beter veteranen van ons drummelriek nemen. Ik heb al verschillende benamingen gehuurd, senioren, ouderen. Veteranen vind ik het beste woord. Ik weet niet of jij vanavond geamuseerd hebt. Wij in elk geval perfect. Verder wens ik ook een hele prettige carnavalsdagen. Ik zou zeggen, kom mee en allemaal de deur binnen, dan zien we elkaar weer terug. Allah. En dan weet ik zeker dat prinses Sjaan ook nog wel iets te vertellen heeft tegenover het drummelvolk, zoals dat hier zit. Zou je de adjudant even willen zorgen dat ze de microfoon krijgt? Daar kunt Martin van der Gerenkhoff al helpen. Volgend jaar moeten we dit maar adjudant maken. Kan wel vast wel, ja. Ik moet even zeggen, drummeltjes of drummelinnen en drummels. Ik ben in een harstel geworden, ik ben ook in een drummel geworden. Al kwam ik in oorsprong uit Venlo, maar ik ben nu echt harstel. En ik ben wat blij dat ik op Berkeley ben, want Berkeley heet is zo. En alle bewoners zien die op de Berkelheim zitten, zien allemaal even gezellig. En ik ben er heel vriendelijk en heel gemoedereerd ben ik te ontvangen. Want als dat Venlo zo binnenkomt, dan valt het niet mee, hè, voor maar zo met kennis met de mensen te maken. Maar de hostelmensen zien allemaal geweldig, hè. Met een goede directeur en een goede gastvrouw. Een reuze verpleegsters en een reuze keuken met een geweldige kok met zijn team. En ik moet ook niet Rosa vergeten, want die zorgen ervoor dat we regelmatig muziek en zo van alles hebben. Hè. Die moeten we ook even een beetje een applaus geven. Dus Rosa en alle mensen nog prettige carnavalsdagen. En de prins, bedankt dat je mij hier hebt ontvangen. Met zijn gevolg. Leef drummelinnetjes en drummels. Wij bedanken prinses Sjaan voor een geweldige woordje. Ik kan mij nou ook begrijpen dat ze die tot prinses gekozen hebben, want dat is een levend uithangbord. Die maakt reclame voor Berkelheim, dan zullen er haast nog geen op vakantie gaan. Leef drummelinnetjes en drummels, wij bedanken ook dat wij hier vanavond mogen zien. We vinden dat je geweldig meegedaan hebt
Het is heerlijk om de carnaval te starten in zo'n omgeving waar ze allemaal zo geweldig meedoen. Allemaal een geweldige, schone vastenavond toegewenst. En allemaal heel veel lol maken en heel veel plezier. En ik hoop u straks allemaal tegen te komen op het Alderwieverbal. En dan zou ik van 2 vooraf keer een buurtmarsje willen huren. Dan gaat ceremoniemeester Leo hier zorgen dat prinses Jeanne en een adjudant op een plaats komen. En daarna dan gaan wij allemaal vertrekken, want we moeten naar andere plaatsen toe. En G moet trouwens ook gaan eten, anders heeft de kok het eten koud straks. Dus we zorgen dat het nou weer een wordt. Geer een buurtmarsje. Bedankt allemaal, tot ziens en vastenavond samen.
En dat, dames en heren, was de eerste avond van de vastelavond 1989. Je hebt kunnen kijken naar de rechtstreekse uitzending van de carnavalszitting van Oeten Toeter. Wij gaan afsluiten voor vanavond, maar uiteraard zien we morgen weer terug. We beginnen morgen om 3 uur weer met de televisieuitzending. En dan starten we met een terugblik op de Prinsenproclamatie van den Dreumel. En dan natuurlijk de optocht van Oede Dreumelriek in Horst. Morgen vroeg het programma Op de Koffie en morgenmiddag zien we weer terug op tv. We wensen u allemaal een hele prettige avond en uiteraard tot morgenmiddag om 3 uur. Van hoes. Na een dag hard werken, kom de G pas toes. Je zit dan met een pilsje te kijken voor de kans. Maar met de carnaval begint het leven pas. Want van werken alleen kun je niet leven. Je moet op zien het hier is wat beleven. Dan neem ik ook eens mij naar ons Osterdreumeland. Voor goeie carnavals die op dat gerand. Dan neem ik ook eens mij naar ons Osterboerenbal. Daar vieren ze pas echt de carnaval. Na 3 dagen goed feesten is het weer voorbij. Ik heb het zelf gemerkt, je luisterde naar mij. Werken is niet alles, er is nog zoveel meer. Gij zult dat weer ervaren, keer op keer. Want van werken alleen kun je niet leven. Je moet op zien het hier is wat beleven. Dan neem ik ook eens mij naar ons Osterdreumeland. Voor goeie carnavals die dat gerand. Dan neem ik ook eens mij naar ons Osterboerenbal. Daar vieren ze pas echt de carnaval. Dan neem ik ook eens mij naar ons Osterdreumeland. Voor goeie carnavals die dat gerand. Dan neem ik ook eens mij